Hi, hi, hoi. Spreken we vanavond nog af? Gaat het nog wel door? Ja, in principe wel. Als het aan mij ligt wel. Hallo allemaal, Dutchies to be. Zoals velen van jullie weten, vind ik het heel leuk om video's te maken waarin ik bepaalde situaties naspeel. Zoals mijn laatste video waarbij ik met Frans date. Of nou ja, ik als typische Nederlandse vrouw. Of ook video's maak waarbij ik naar buiten ga, naar de markt ga, naar een café ga. En op deze manier dus jullie echte dialogen kan leren. Of in elk geval kan laten zien wat zinnen zijn die wij gebruiken in het dagelijks leven. Maar nu wil ik ook een paar video's maken waarbij we de dialogen ook nog iets meer gaan bestuderen. Dus na het laten zien van weer 2 scènes met een hele dialoog, gaan wij kijken naar de constructies die we hebben gebruikt. En door deze extra te bestuderen en ook goed te kijken naar de grammatica, kun jij straks dus nog beter ook deze constructies zelf gebruiken als je gaat praten. En in deze eerste video gaan we kijken naar zinnen of kleine constructies die je kunt gebruiken om te zeggen wat je denkt, of wat jouw mening is, of hoe het met je gaat, of wat je voelt. Hey, hi, lang niet gezien. Hey, ja, wat leuk om jou hier te zien. Hoe is het? Alles gaat lekker? Ik ben lekker bezig. Wat fijn voor je. En met jou? Ja, het gaat wel. Ik voel me een beetje eenzaam de laatste tijd. Oh, wat vervelend. Hoe kan dat dan? Ja, goeie vraag. Ik denk door het hele corona gebeuren. Oh, wat vervelend. Nou, zullen we morgen dan afspreken? Ja, dat lijkt me leuk. Ja, dan ga ik voor je koken. Oké. Ja, klinkt goed. Hou je van couscous? Ja, ik vind couscous heel lekker. Oké, superleuk. Ja, tot morgen. Doei. Oké, tot morgen. Doei. Oeh, wat de sneeuw. Jeetje. Oké. Even bellen. Hi. Hi. Hoi. Spreken we vanavond nog af? Gaat het nog wel door? Ja, in principe wel. Als het aan mij ligt wel. Ja, nou, het sneeuwt zo hard, vind je niet? Oh. Ja. Oh ja. Nou, volgens mij gaat het over een uurtje wel iets minder sneeuwen. Maar ja, ik weet het niet zeker. Ja, volgens mij heb je wel gelijk. Oké, nou dan zie ik je vanavond. Kan ik nog iets meebrengen? Ja, graag. Ik heb bijna geen wijn meer, dus misschien een flesje wijn? Nee hoor, alleen jezelf. Okidoki, ik heb er zin in. Ja, ik ook. Tot vanavond. Tot vanavond. Doei. Doei. Oké, de eerste zin. Hey, lang niet gezien. Hi, long time no see. Lang niet gezien. En Marianne zei, ja, wat leuk om jou hier te zien. Wat leuk om jou hier te zien. Dus wat leuk is how nice. En we gebruiken de om te plus infinitief constructie in deze zin, waarbij we informatie geven over leuk. Wat leuk om jou weer te zien. Nou, ik kan bij deze zin al meteen refereren aan 2 andere video's waarin je meer kunt leren. Namelijk, wat leuk is een reactie. En ik heb een video gemaakt over 25 belangrijke reacties die je kunt, of die je moet weten. Allemaal. En ook een video over de om
te constructie. Dan, hoe is het? Dus, how is it going? Hoe is het? En dit is natuurlijk een variatie op hoe gaat het? How goes it? De reactie van Marianne was, alles gaat lekker. Ik ben lekker bezig. Alles gaat lekker. Everything goes well. Je kan ook zeggen, alles gaat goed. Alles gaat goed. Alles gaat lekker. Ik ben lekker bezig. Lekker bezig zijn betekent I'm on a roll. Everything is going nice and smoothly. Ik ben lekker bezig. De reactie daarop, wat fijn voor je. Dit betekent how great for you. Wat fijn. Dan zegt Marianne, en met jou? And what about you? How are you? What about you? En met jou? Ik voel me een beetje eenzaam de laatste tijd. Ik voel me een beetje eenzaam. I feel a bit lonely. Ik voel me eenzaam. En voelen hier is een reflexief werkwoord. Ik voel me. Dus als je meer wilt leren over reflexieve werkwoorden, kijk dan deze video. En dan kun je dus zien wanneer je een reflexief pronomen gebruikt, zoals me. Dit was het dan met de vragen hoe het gaat of de antwoorden hoe het gaat. En als je meer wilt leren over heel veel verschillende soorten antwoorden over hoe het met je gaat, kijk dan deze video. Dan gaan we verder. De reactie van Marianne op dat Kim zich eenzaam voelt is, oh wat vervelend, hoe kan dat? How bad or I'm sorry, hoe kan dat dan? How come? Ja, goeie vraag. Ik denk door het hele corona gebeuren. Yes, that's a good question. Goeie vraag. Ik denk door, I think because of. Ik denk door het hele corona gebeuren. En in deze constructie betekent gebeuren een soort van stuff. All the corona stuff. Nou, zullen we morgenavond dan afspreken? Zullen we afspreken? Dit is een voorstel. Dus als jij iets wilt voorstellen, if you want to propose something, you say zullen. Kim zegt dan, ja, dat lijkt me leuk. Dat lijkt me leuk. Dat betekent, yeah, that sounds nice. Lijken betekent namelijk look like or seem. So, it seems nice. Maar in dit geval meer, that sounds like fun. Oké, dan ga ik voor je koken. Then I will cook for you. Dan ga ik voor je koken. Je kan ook zeggen, dan zal ik voor je koken. Ja, klinkt goed. That sounds nice. Klinken is eigenlijk sound. Klinkt goed. Dan vraagt Marianne, hou je van couscous? Do you like couscous? Hou je van couscous? Of je kan ook vragen, vind je couscous lekker? Vind je blank lekker? Of bijvoorbeeld, wat vind je van couscous? En het antwoord is, ik vind couscous lekker. Dan het tweede gedeelte, dat is het telefoongesprek. En daarbij beginnen we met, oeh, wat een sneeuw. Oh, what a snow. Ik ga even bellen. Let me make a quick phone call. Nou, dan vraagt ze, spreken we vanavond nog af? Gaat het nog door? Spreken we af is are we still meeting? En spreken en af horen bij elkaar, want dit is een scheidbaar werkwoord. Eigenlijk zo. Dus je hebt hier spreken, je hebt hier af en dan zo samen is het scheidbare werkwoord afspreken. Video daar over scheidbare werkwoorden. En ik hoor vuurwerk.
En het is 15 februari. Maar er is vuurwerk. Oké. Anyway. En gaat het nog door? Are we still on? Or is it still on? Is it still going through? Something like that. Dus gaat het nog door? Ja, in principe wel. Als het aan mij ligt, wel. Ja, in principe wel. So, yeah, I think so. Or theoretically, yes. Als het aan mij ligt, wel. If it's up to me, yeah. We're still on. En je hebt hier 2 keer het woordje wel. Dus in principe wel. En als het aan mij ligt, wel. En dit woordje wel is het positieve antwoord op een vraag die ook negatief kan zijn. Dus bij negatief antwoord zeg je nee, in principe niet. Of ik denk het niet. En als je dan dus niet hebt, maar je maakt iets positiefs daarvan, dan zeg je wel. Dus wel is belangrijk in deze zinnen om echt te benadrukken dat het een positief antwoord is. Ja, nou, het sneeuwt zo hard. Vind je niet? But, well, it's snowing a lot. Vind je niet? Don't you think so? Nou, volgens mij gaat het over een uurtje wel iets minder sneeuwen. Volgens mij gaat het over een uurtje wel minder sneeuwen. So, I think it's gonna snow less. It's gonna snow less in an hour. Maar ik weet het niet zeker. But I'm not sure. I don't know it for sure, literally. So, I'm not sure is not in Dutch. Ik ben niet zeker. Nee, ik weet het niet zeker. En dan, ja, volgens mij heb je wel gelijk. Yes, I think you're right. Volgens mij heb je wel, weer wel, volgens mij heb je wel gelijk. En gelijk hebben is being right. Dus niet volgens mij ben je gelijk. Nee, volgens mij heb je gelijk. Dan vraagt Kim, zal ik nog iets meebrengen? En op deze vraag kun je met ja of nee antwoorden. En we hebben dat allebei gedaan. En dan kun je bijvoorbeeld zeggen ja graag. Yes please. Of je kan zeggen nee hoor. Of nee hoor dank je. Of nee dat hoeft niet. No, that's fine. Nee hoor. Nee dank je. Dat hoeft niet. En de laatste. Okidoki, ik heb er zin in. Nou, okidoki is alrighty then. Ik heb er zin in is I'm looking forward to it. Ik heb er zin in. En dan tot vanavond. Tot vanavond. Doei, doei, doei. Nou, wat vond jij van deze dialoog? Zet in de reacties of je meer van dit soort video's zou willen zien. Waarbij we dus iets beter nog naar de dialoog gaan kijken met de kleine constructies die jij kunt gebruiken in jouw dagelijks taalgebruik. En als je wilt, zet dan ook in de reacties wat jij zelf belangrijke onderwerpen vindt waar we naar kunnen gaan kijken. En als je sowieso meer Nederlands met mij wilt leren en je bent nog niet geabonneerd op dit kanaal, doe dat dan nu. Geef mijn video een like als je hem leuk vond. En dan zie ik jullie heel gauw in de volgende video. Doei!